Voilà, goedemiddag. Dag Gilles, welkom bij Ambits. Gerrit? Je bent een tijdje geleden gestart als extern CEO in een familiebedrijf en dat interesseert ons natuurlijk. Ik begin altijd heel graag met de eerste vraag van, wat waren jouw verwachtingen toen dat je in dat avontuur sprong? Maar ik ben natuurlijk niet gestart als CEO, ik ben gestart als commercieel directeur. En ik heb na een jaar het vertrouwen gekregen van de familie en dat is wel heel belangrijk. En ik denk dat dat ook een beetje eigen is aan familiale ondernemingen. Mensen die extern binnenkomen, moeten een stukje een parcours afleggen, moeten het vertrouwen krijgen. Ja. En dan na een jaar tijd heb ik het vertrouwen gekregen van de familie. Oké. En wat verwachtte jij zelf toen dat je daaraan begon? We hadden natuurlijk een aantal dingen heel goed doorgesproken. We hebben elkaar op een informele en een meer formele manier leren kennen. Want voordat je die stap zet, neem je daar wel de tijd voor. Ja. Maar de verwachtingen waren heel duidelijk. Als commercieel directeur was een nieuwe commerciële organisatie uitbouwen, een bedrijf integreren die ze overgenomen hadden, nieuwe kanalen gaan ontwikkelen, commercieel. En toen was het nog de twee neven die co-CEO waren in het bedrijf. Ja. Dus mijn rol was heel duidelijk binnen die constellatie. Oké, ja, dat is goed. En wat is tot op heden voor jou hetgeen geweest dat jou het meest verrast heeft, positief verrast heeft in dat verhaal? Eigenlijk de ongelooflijke openheid en leergierigheid om toch te veranderen. Oké. De familie heeft een prachtig trackrecord van 75 jaar. Gestart van in een kleine slagerij. Ik ben zelf de kleinzoon van een slager, dus voor mij is de cirkel een klein beetje rond. Maar toch de openheid en de leergierigheid om te groeien in een rol, maar ook dat bedrijven met respect voor het verleden ook een nieuwe richting uit te sturen. En dat vond ik heel mooi. Ja? Mensen die al 20, 30 jaar in een bedrijf werken, toch met een open vizier kijken naar de markt. Wat gebeurt er? Wat gebeurt er bij de consument? En daar ook willen bijsturen en daar ook een aantal externe mensen voor aanwerven om samen dit parcours te rijden. Oké, goed. En wat is zo in de afgelopen periode voor jou de grootste uitdaging al geweest? Als externe CEO vandaag natuurlijk is het, voor mij is het een teamsport. Ik heb de eer en het genoegen om het team te leiden, maar ik probeer ook informele momenten te creëren met de familie. Waar dat we echt in klein comité toch een aantal dingen afstemmen. Want ik ben een stukje het gezicht en de spreekbuis, maar ik wil ook altijd goed het familiale karakter van het bedrijf naar voren brengen. En dus dat is een uitdaging, dat is een constante balans, want ik ben eerlijk gezegd toch een beetje een alpha-leader. Ik ben iemand die voorop loopt. En dus die balans houden tussen goed de nadruk leggen op het familiale karakter en toch vooruitkijken is een constante oefening. Dus dat is voor mij een uitdaging, zeker. Ja. En zijn er dingen die je anders verwacht had? Dat anders zouden gelopen moeten zijn? Of dingen die jou wat teleurgesteld hebben misschien? We hebben samen toch een trek moeten afleggen om een aantal dingen die niet benoemd waren uit het verleden, om dat toch een keer te benoemen. Ook naar mensen toe, naar teams toe, naar teamleden. Ja. Dus dat was een uitdaging. Ik denk dat dat een beetje eigen is ook mezelf, West-Vlaming. We zijn nog soms een klein beetje in onszelf gekeerd en dingen worden niet uitgesproken, maar leven wel. Dus dat hebben we gedaan. Dus een aantal dingen heel duidelijk uitspreken naar elkaar en daar hebben we een traject afgelegd en dat is wel heel belangrijk. Oké, ja. En zie je dan een verschil voor en na dat traject? Ja, we zien mensen die vandaag meer vertrouwen krijgen en meer verantwoordelijkheid enorm groeien in hun rol. We zien ook dat we overtuigd zijn dat we het niet meer allemaal zelf moeten doen. We zijn ook met een open vizier aan het kijken waar kunnen we partnerships aan, zowel langs leverancier, maar ook bij conculega's, waar kunnen we elkaar versterken. Dus met een open blik kijken naar de markt en wat er aan het gebeuren is. Oké. En wat is nu voor jou in de komende, laten we zeggen, 6 tot 12 maanden, wat is voor jou de grootste uitdaging? Ik zal een open deur intrappen, Gerrit, maar je weet, de consumptiebehoeftes en momenten zijn totaal veranderd. En corona heeft dat nog een keer versneld. Hoe gaan wij daarop inspelen? Dus wij moeten ook kijken naar nieuwe kanalen, nieuwe route to markets. Dus we zijn aan het kijken inderdaad. We zijn vooral gegroeid met de zelfstandige ondernemer. Met de detailhandel, met de zelfstandige retailondernemer. En nu zijn we ook aan het kijken naar een aantal andere kanalen, meer gestructureerd. Dus dat is een uitdaging. Dat is een nieuwe métier die we moeten leren. Dat is 1. 2, we zijn ook aan het kijken van hoe moet die logistiek er gaan uitzien morgen? Dat is ook een grote uitdaging. En een derde grote uitdaging is, bij ons zit het kot zit vol. Dus wij moeten creatief gaan zijn. En we moeten ook veel meer gaan inzetten op forecasting, demand planning, kaderplanning. Dus een aantal logistieke uitdagingen die er zijn voor ons. En op vlak van leiderschap en people management, wat zijn daar de grootste uitdagingen nu voor de komende maanden? Vooral die goede dynamiek tussen familie en externen
En elkaar versterken en die dynamiek er constant inhouden, constant overleg. Dat is een grote uitdaging voor ons. We zijn ook een aantal jonge mensen een kans aan het geven om te groeien. Dus die moeten begeleid worden, die moeten gecoacht worden. Dus we zetten ook, het is dan niet mentorship vandaag, maar vooral een stuk coaching van jonge leidinggevenden, waar we echt in een coach-to-coach traject zitten. Dat is een heel grote uitdaging. En in corona, communicatie. Want als directieteam hebben we een bepaalde visie, we hebben een strategie uitgewerkt, maar het is niet altijd zo makkelijk communiceren en mensen ook engaged te hebben. Dus we proberen heel veel in te zetten op interne communicatie, maar ook naar de buitenwereld toe. Waar willen wij voor staan? Want historisch komen we uit een vleesbedrijf. Ja. We krijgen al een rap de stempel van vlees op ons voorhoofd, maar we zijn veel meer als versplatform dan een vleesspeler. We zitten in heel wat andere categorieën. Oké. En om af te sluiten, wat is jouw advies voor andere CEO's, externe CEO's in familiebedrijven? Wat kan je hen op het hart drukken? Ik ben nog jong in de rol, maar ik kan zeggen dat ik toch een aantal takeaways, en wie ben ik om anderen advies te geven, maar een aantal takeaways denk ik, neem voldoende tijd, ik noem dat de snuffelronde. Voordat je in een familiaal bedrijf stapt, zit er een value fit, de waarden zitten die goed, delen we dezelfde waarden, hebben we dezelfde lange termijnvisie, want een familiebedrijf heeft een lange termijnvisie. Ja, dat is heel belangrijk, die snuffelronde, dat is 1. 2, werk je in het verleden. You can't build the future if you don't understand the past. Ja? Dus, zeker. Ja. En zeker in een familiebedrijf zit er heel veel heritage, veel geschiedenis. Die moet je ook kennen. En dus steek daar tijd in om dat goed te kennen. Ik denk dat dat een tweede belangrijke is. Een derde, en ik heb het al gezegd, creëer een aantal formele momenten tussen CEO en familie. Ja. Los van de managementroutines. Een moment dat je zegt van we gaan nu een keer 2 uur, hoe loopt het? Ja. Hoe ervaar je mij? Zijn er bepaalde dingen die... feedback. Ja, echt open feedback, 360 graden feedback. Ik denk dat een derde belangrijke conclusie is. En zoals we zeiden ook van, durf ook extern je te laten inspireren en in partnership te gaan. Ja. Niet denken van, we kunnen het allemaal zelf als familie. Zoals soms gezegd wordt van, wat dat we zelf doen, doen we beter. Dat zit er soms een beetje in. Nee, we zijn echt met een heel open vizier aan het kijken van waar kunnen we partnerships bouwen en netwerken van partnerships. Okay. Dus die 4 zou ik zeggen van, die heb ik alvast meegenomen. Ongetwijfeld zeer waardevol. Dankjewel, Gilles. Dankjewel, Gert.